s'morgens op het werk kom, ben ik altijd nog maar krijgen op tijd. Strooping overal begint te puilen, ik liever je een prutte strijd. Maar om jou wat zien is het tijd voor koffie en dan ging ik naar de kantine. Maar na je het schoof, dan moet ik wat oors, dan kist me op het huisje vinden. Want even schiet in de basitiet en die favoriete bezigheid. Even lekker zitten, maar je checkje op de lippen. Het leven, nou je nog wissen te snel, dus ik neem deze een kwartiertje van iets hels. Een kwartiertje stenen, dan had ze maar wat makkelijk verzinnen. Er weinig meer om te doen. Dan kreeg ik al de matjes druk in het centrum en begint er al topjes te gaan. Dan moet ik alles zeggen, van ons dan gaat het mis. Die splinter dat uit meer echt. Ik zei Jimmy, maar ik maar even voort, want ik had wat in die treden. Even schiet in de basitier, is mijn favoriete bezigheid. Even lekker zitten, maar je zegt je op de lippen. Het leven, dat gaat al vissen te snel, dus ik neem deze een kwartiertje van mezelf. Een kwartiertje stenen, dan had ze maar weer makkelijk verzinnen. Dat is €4 in een kwartier. Dus maar dagelijks schieten, heb ik zo'n kwartiertjes in de week. Vermenigvuldig je met 52, zo volle weekend zit er in hier. Dan komt toch gauw op een ritje, dat is dan schitterend op deze manier.